Het is voor het eerst dat het hinder mooi giet en dat giet al je goed. Wat minder goed giet het maar de vlagen. Je bent net zo soepel als we. Dat doen we net dagelijks, toch? Van wat er wordt, ja. Hij heeft zwaar. Nou, dat komt clear. En de heraut mooi het Smiley Orkest komt bij de boerenstreekhoen. Komt dit op TV Friesland? Volgt terug Niels, die er prachtig uitzocht, maar daar leven net hoe praat. Een ridder, Tink. Op naar de vrijmarkt dan maar. Nou, dit spul moet allemaal worden verkocht. Ja, dat is wel de bedoeling. Waarschijnlijk nemen we ook een hoop rotzooi weer mee terug naar huis, maar we gaan proberen alles te verkopen. En wat heb je in de aanbieding? Mooie schilderijen. En Laat maar even zien. jas aan. Oh nee, ja, nee, maar echt, is dat heel koud. Goed advies wie dat van de beppen van Bram, want het is koud aan het begin van de dag maar die hudde wien. Koninginnedag is de start van het simmerseizoen voor appelskeer en het moment om de boerenstreek weer goed op de kaart te zetten. En vanzelfs mooi de vrijmarkt net ontbreken. Nou. Strijken. Bloot wat een gedoog, hè, maar die vlagen. Verneemt ik wethouder Siert de Boer van Eerstellingwerf. Maar als dit komt clear, dan is het tijd voor het Wilhelmus. Tje, daar hebben we Niels ik weer. Ben kan een ballon oplitten en waar het vis komt, wint een prijs. Wils Bram nog altijd maar zijn schilderijen zit. Ze waren eerst 10, maar nu 3 euro korting, dus 7 euro. Die is 7 euro, deze 4. Aha, je bent al in prijs gezakt. Ja, Pure noodzaak. nou, Of gewoon goede handel. ja. Succes hè, Bram? Ja.